Ja, Cascarco is eigenlijk een pasadilla zoals we noemen in Papiamento, een dagbesteding voor ouderen met dementie. Daar bieden we de zorg voor de cliënten 5 keer per week gedurende 8 uur, 9 uur per dag. 1 jaar Cascarco, hoe ging het? Leuk, fijn. We zijn eigenlijk stijgende lijnen aan het zien in onze dagbesteding Cascarco. We werken met de groep ouderen met dementie. Ja, we zien steeds dat we onze doel zijn aan het bereiken met onze doelgroep voor dementie. En dat houdt in verschillende activiteiten, cognitief, fysiek, de benaderingswijze eigenlijk hoe je omgaat met deze doelgroep. Hoeveel klanten hebben jullie? We hebben momenteel 30 capaciteit voor 30 klanten en ik moet zeggen dat we echt 30 klanten hebben. Ja, om te sluiten, een boodschap voor de personen die met deze mensen moeten beleven. Ja, naar de familie toe. Dat we echt geduld en liefde moeten geven. En nooit stil blijven als je met een probleem zit binnen je thuissituatie. Benader ons en we kunnen ook tips daarvoor geven. Wat is de activiteit die jullie vandaag vieren? Ja, vandaag gaan we vieren 1 jaar Cascarco. En het is een trip in de trolley. Waarom buiten Cascarco? Dat is eigenlijk de vraag dat ik wil beantwoorden. Buiten Cascarco, want mensen met dementie worden vaak door onze gemeenschap zelf afgesloten. Mensen denken dat ze niet meer kunnen meedoen aan onze maatschappij. Daarom komen we vandaag naar buiten 1 jaar Cascarco met zo'n trip in de trolley. Want mensen blijven deelnemen van onze maatschappij. Hey.